vandaag is er weer een aflevering van een Lego review. En dit is de eerste keer dus. En het is nu van Mites. En het is een 686 stukjes set. En het is nummer 27.906. Dus laten we beginnen. Dit zijn alle spulletjes. Dan beginnen we nu met de wapens. En nu hebben we geen idee hoeveel spelen. Het zijn heel veel. Ook heel veel zwaarden. Een tank mee met een mysterieuze haren. Een schep, bijl, een zaag. En daarin zitten ook een paar spulletjes. En dan hebben we nog weer stickers. En dan komt nu het kasteel. Het kasteel. Als eerst hebben we deze twee normale ridders. Het zijn zeg maar zo een beetje standaard ridders. Oh ja. En met schildje en zwaard. Dus die heb ik even rond. En dan hebben we hier de poort. Dus met de poort zo. Met schild en speren. Zo weer. En dan gaan we nu zo open. Er is niet echt heel veel met ze aan de hand, zeg maar. Ze hebben gewoon alleen, is dat niet? Maar ze hebben roze wenkbrauwen en lipstick. Zoiets. Ja, mooi. Ik heb ook streepjes en zo in het haar, maar het zit niet echt. En hier is de smid. Met een houweel en een hamer. Ik weet niet of je het goed kan zien, maar... een aanbeeld en een ding met nog een speer. En een zwart met aanbeeld. En dan heb je hier zo een kopje. Met de koning. En die heeft twee hele bizarre. En een soort kroonhelm ding. En die weet dus die super grote mond op. Die heel leuk uitziet. Dat is gewoon... En ze hebben alle ridders hebben panzer aan. Dat is wel mooi. Dan heb je dus die ridders en die spelen zien. En die zijn ook best wel cool. En dan heb je ook zo'n panzer met speer. En al deze normale ridders hebben hetzelfde gezicht. Dus ze zijn allemaal hetzelfde. En ja, en dat was het voor deze set. Het is echt een hele goede set, vind ik zelf. En hij was ook echt maar €25 op een van de rare wijze. Ik heb dus een hele brillenhoofd. Ik zat er een van de coolste stukjes. En ja, ik ben er wel blij mee. Dus ja, tot de volgende video. Als je dit filmpje leuk vond, doe dan lekker een goede like.
overal waar je